Welkom terug by Hobby Alternatief. My naam is Sandy van der Graaf. Vandag bring ek julle 'n maklike manier om met kleurpotlode en gelpenne 'n chique kaart te maak. Ek heb vooraf die plaatsing van die stempels uitgewerk. Met MyCard Blendable Dye Ink in die kleur Watercan smeer ek die stempels en stempel het op het papier. Ek draai het papier twee keer links om en stempel dit nogmaals. De veer en de bloemstempel overlappen elkaar, maar het maakt niet uit. Met Carmina Creta Color kleur ek de motieven. Ek speel alleen maar muziek terwijl ek kleur aanbrengen. Wanneer ek weer iets anders doe, spreek ek weer in.
Nu kan ek die aksent in aanbrengen. Dit doe ek met een gelpen in een gouden tint. Ek begin met de swirls. Sommige lijnen kan jy ook breder maken, maar mijn aanbeveling is om het eerst een keer te doen, te laten drogen en dan pas weer de lijnen goed bij te kleuren. Vervolgens breng ek aksenten aan de veren, alleen maar de pynkies. Ook by die bloemen bring ek streepies en kolletjies aan. Nu kan ek met 'n grafietpotlood die teks skrywen en dan met 'n gelpen oorneem en 'n nep kalligrafie toepassen. Ek maak seker dat die inkt droog is, voor ek met 'n gum het grafietpotlood wis. Het laagje kan nou op die basiskaart geplak worden.
As laatste bring ek in alle vier de hoekjes kolliekies aan. Bedankt voor het kijken en vergeet vooral niet om je te abonneren op mijn YouTube kanaal. Wil je een e-mail ontvangen wanneer ik een nieuw filmpje upload? Druk dan op het belletje naast het abonneren button.